Hier moet ik er heel erg bij nadenken, ja. Dit doe ik net jongens bij de televisie of zo. Als ik nee, dan moet ik echt... of de kiwi die leent zich er goed voor. De liep. Nou ja, een stukje ontspanning wel. Wij kregen dan vroeger handwerkles en daar had je dan de eerste kennismaking, zeg maar. En toen wij later, toen bij de vergaderingen en weet ik het was eerst ik een oor, ze werden oors bezig. Hè. Even, als je even pauze had, dan braaide je wat. Ja, ik heb eerst jaren hebben oordingen, want daar hier ik een winkel met cadeauartikelen en zo. Heb ik oordingen dingen. Toen kreeg ik dit boek op Sinterklaas en dat heb ik aardig iets in. En toen ben ik bij de Vogelsboerenland en ja, Bert die vond dat ik leuk en we stimuleerden elkaar erin. Nou, we hier eerst vogeltjes met hele slappe poortjes. En meester Flamengo was een pakketineke, die met slappe poort, die zit in Noorderdoors. Toen dacht ik van nou, het is leuker als ze steen kennen. Dus dit is het van die hele slappe poorten, nou ja. Het is wel leuk voor het zitten. Die kan wel zitten samen, maar het is geen gezicht om, wist nog, een vogel, je hebt echt een steen, vind ik. En als dan die haast, ja, die stiert echt mooi oranje. Dus alleen nog, die ben heel wiebelig. Dus dan pak ik een magneet erbij. Zo staat bloot die mooi steen. Ik heb vroeger poppenkast spelen en dan maak ik een stuk van die frames van de poppenkast en bouw poppen mee op en zo wat heen. Dus ja, en op 39 jaar kleuterleider was, dus dan wist ik wel vaak met de handen zo bezig geweest, maar de benen zo denkmaatje. Dus dat is gewoon leuk werk. Ja. En zo kwam ik bij dit dus, wist je, op een gegeven moment dacht ik van, het is leuk die vogels mee te nemen. En ik dacht, ja, op het schouder, wist je, vroeger heet piraten, maar een papegaai op het schouder. Ik denk, nou, dat moet ik kennen. En dan kies dit op het schouder was, hè. En dan kies mijn spel, kies ver dan, dat er net voortrekken. Nou, dan kies zo een vogeltje op het schouder zetten. En veel wat is, zo. En zo kies de staart dan in. En mijn koningsdag, dan ging deze voor mij. Oh, dat is het echt zo, maar... Ja. Ja? En mijn bevrijdingsdag, dan ging deze mij. Zo. Nou, dan kiest van alles, maar dan kiest boeren, kiest varoerboeren, kiest van alles. Hij bleef toch zitten. Ze sjoggen die jongen van wat is dit en zo. En mijn zoon die roende eerst wel van, nou die woerde net maar en die zei ik er wel even vooruit. Ja. Nou, op een gegeven moment went dat ik wel. Dus, ja. Maar hij heeft wel leuke reacties ervan. Zo. Boekhouding erbij. Mobieltje erbij. Haast hem? Ja, mooi. Kan die erbij staan? Zo. Nou. Bril op. Dan moet iets van alle kanten hoor. En van voren, dat vindt Tineke nooit mooi, maar vind ik wel leuk. Daar hebben we een beetje van een verschillende smaak in. Ja. Bertie shot dan, ik ga zo'n mooie foto maken van de roodborst. Dus zo'n eigenwijs dingetje worden. Nou ja, en dan denk ik ik denk dat zou wel een leuke foto wezen. En dan is het een, zo'n raar ding. En snap Maar giet het dan zoals Bert het wel? Of, Nou, hij had dan een ritje van 4 foto's toch bij elkaar. En dan, ja, soms wel met je, hè? Van vooraanzicht, zijaanzicht, achteraanzicht. Dus er zitten altijd wel
twee traaien die ik mooi vind. Oh. Denk ik, lid hij dan ik maar even wat laag. Hè. Zit ik mooi het kontje in vannacht, maar het stutje omheen. Ja, dat vind ik toch Zo. dan ook wel leuk. Ja. Nou, zo. Nou, steken ze er mooi op. Dan kan de foto's die kunnen we opladen op een computer en dan die komen op een website aan.